Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV, een van harte goedendag. Dit is Rapengel bij de Olifant, partijgebouw van de VHP. Vandaag wordt te graven gedragen een van Surinames grote zonen, de heer Chandrika Persat Santokhi Wijlen, ex-voorzitter van de VHP, maar ook ex-president van Suriname. Er zijn natuurlijk een heleboel mensen hebben acte de présence gegeven op deze gebeurtenis. Chan Santokhi wordt te graven gedragen. We zien Alvin Roosevelt, zien we ook. Die was een vriend van meneer Santokhi. We hebben hem over en weer gehoord op de nationale televisie, maar ook op de radio, waar hij zijn mening over Chandrika Persat Santokhi heeft gegeven. Ik laat u eventjes het terrein zien van de Olifant. Zometeen dan is er geen doorgang mogelijk. Dan is het hier stervensdruk. Dit is de ingang van de Olifant. We zien veiligheidsmensen, we zien militairen, we zien agenten van politie. Niets is aan het toeval overgelaten. Er is overal aan gedacht wanneer het gaat om begeleiden en in ieder geval dingen in goede banen leiden. Chan gaat rusten en laat het werk aan anderen over. Hij zal vandaag gecremeerd worden. Een hele jonge president, 67 jaar, dat is jong. Hier, we zien de collega's van Lim FM naar binnen komen. We zien ook andere collega's. We zien meneer de minister van Financiën. We zien meneer Brunings binnenkomen. Dit is de Kopenhagenstraat, of de Jagannath Lachmanstraat heet het. Hier komt men zo meteen met de stoet en dan slaan ze rechtsaf hier naar binnen. En dan rijdt men door. Ik zie dat de poort hier voor een deel wordt dichtgetrokken. Ik weet niet wie daartoe opdracht gegeven heeft. Maar goed, we zien de collega's natuurlijk. En wij lopen, dus dan komt men hier aangereden. Men rijdt naar binnen. En dit is dan de route die men gaat volgen naar waar meneer Santokhi, althans het stoffelijk overschot van meneer Santokhi zal worden opgebaard voor een paar lange ogenblikken, vermoed ik, voordat hij meegenomen wordt naar waar hij zal worden gecremeerd. Zoals eerder gezegd is niets aan het toeval overgelaten. Er is overal aan gedacht. Meestal zegt men dat als je komt te ontvallen, je op dezelfde manier te graven wordt gedragen als hoe je geleefd hebt. En wat dat betreft, we zien collega Pinas met zijn reportage. En wij gaan natuurlijk proberen om een totaal en goed beeld te creëren. Gaan we langs een route welke ons niet is gegeven. Maar we kiezen toch eventjes stiekem voor wat een reusachtige meneer in beeld bij mij.
voor deze route. We zien notabelen, we zien belangrijke mensen, allemaal die spesroute. We zien de heer Dijksteel verdiept in zijn Singibuku. Om te kijken, neem ik aan wat er gedaan zal worden vandaag. Is dat... Oh, we zien mevrouw Dijksteel. Oh, en ze zit met een heel strak gezicht voor zich uit te kijken natuurlijk. Rimpels op het voorhoofd. En we gaan een plekje zoeken waar wij rustig vandaan ons verslag kunnen doen. Langzaam maar zeker druppelen de mensen naar binnen. Hier in de Olifant, waar, zoals eerder gezegd, meneer Santokhi zal worden opgebaard voor afscheid. Even, we zien ook hier van Chan, Weilen Chan, een gigafoto waarop staat: God bless you all. En hij wuift, hij groet. Het is volbracht. Hij heeft zijn werk gedaan. En hij vraagt blessie voor zijn volk. God bless you all. God bless Chan, zou ik dan zeggen. We zien binnenkomen de nationale... Althans, de kopstukken van de VHP. De kopstukken van de VHP die komen nu naar binnen. En die gaan natuurlijk hun plaats nemen. Het is niet het moment om mensen dingen te vragen. Dat zou getuigen van grote onbeschoftheid. Dat kan je niet maken. Chan wordt binnengebracht. De auto is aankomen rijden. En ik denk dat de auto achteruit binnen in de tent zal worden gemanoeuvreerd. Waar Chan uit de auto zal worden. En ik zeg Chan niet respectloos. Maar het is de relatie die ik persoonlijk had met deze ex-president van Suriname. Die me altijd broeder noemde. Ook vanuit Nederland hadden we nauw contact, telefonisch. Hij is er niet meer lijfelijk. Maar zijn legacy zal voort blijven bestaan, zoals we vaker mensen hebben horen zeggen. Chandrika Persat Santokhi, 67 jaar, erg jong, ambitieus, nog veel van plan, hardwerkend, vrij plotseling uit ons midden weggetrokken. Zijn werk is volbracht, hij heeft het gedaan, hij laat het nu over aan anderen, aan de opvolgers. Die moeten maar hopen dat ze in zijn voetsporen kunnen treden. Laat Suriname dat hopen in ieder geval. Ik ben natuurlijk van mijn plateau afgestapt om dit goed voor u in beeld te kunnen brengen. Het zijn militairen met zwarte baretten, met bruine baretten en met petten die bezig zijn om de kist uit de wagen te halen. En op dit moment zul je zien dat de collega's die natuurlijk de beste foto's proberen te schieten, juist in beeld komen. Hier komt hij dan. Ja. En toevallig komt deze meneer precies bij mij.
Deze breedborstige militair die staat precies in beeld. Waardoor wij de familie, vrienden, innercirkel denk ik, de pers, de AV Dankbaarheid, dat is denk ik een lijkbewassersvereniging als je het mij vraagt. Nou, ik volg eventjes de stoet totdat ik hoor dat ik niet verder mag. Dus ik ga tot waar ik mag of kan en ik hoor wel als ik verder mag of niet. Een van de knappe koppen van de Surinaamse economie zien we hier natuurlijk niet met een glimlach, maar met verdriet op het gelaat. Maar dat is begrijpelijk. Ja. Alles wordt minutieus op een draagbaar gelegd. Met de president in de kist. De kist is natuurlijk met een Surinaamse vlag bedekt. En collega van Lim FM die gaat even het programma zoals het vandaag zal worden gevolgd, zal moeten worden gevolgd. Gaat hij even checken. We gaan stiekem mee luisteren naar deze collega. Ik moet zeggen dat het programma stip en strak is opgevolgd. Zoals die hier staat. De stoet om 9:30 de olifant binnenrijden. Maar als we naar de tijd kijken, dan zien we dat het inmiddels 8:12 is. Dus de mensen zijn ruim voor de tijd. En hierna krijgen we dan de voorbereidingen tot afscheidneming gelegen. Ja, en daarna krijgen we dan tegen 11:15 aanvang van het programma met het volkslied. Daarna krijgen we de religieuze boodschappen van de verschillende denominaties. En krijgen we enkele toespraken van de dochter, Shanila Santoki. Na de erevoorzitter, de heer Ramsarju, die komt ook aan het woord. Toespraak, waarnemend voorzitter, dat is de heer Glenn Koelers. En daarna krijgen we een voordracht van de partij Shiva Mahapasad Singh. Ik hoop dat ik de naam goed uitspreek. En de president, Jenny Simons, die komt om 11:30. En dan krijgen we daarna de toespraak van de secretaris-generaal van de जहाँ की रुत बदल चुकी ना जाने तुम कब आओगे Sorry. नजारे दिखा दिखा के सो गए सितारे अपनी रोशनी लुटा लुटा के सो गए हर एक शम्म जल चुकी Dekio krabasi alo sheng Masa pemba alo sheng
Obrigado Tiano Sheng na tambum fuiala. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.